En toen kregen we de uitslag dat het met z'n tweeën de eerste waren geworden. Wauw, vet. Bocht, super man, je mag erin, ben je er wel eens in geweest, zo'n oude knar. Nee, nog nooit in deze. Ik heb jou een beetje leren kennen vorig jaar bij de talentenjacht, dus toen zag ik je op het podium. Ja, klopt. En je vertelde net welk nummer had je ingestuurd? Ja, dat heb ik een Cupido gedaan van Jan Smit. Oh. Cupido? Ja. En wat betekent dat nummer Cupido voor jou? Liefdeheid en alles wat er met de zomer en met het seizoen te maken heeft. Heb je een beetje zin in de herfst? Ja. Heb ik wel zin in. Ja? Aan of wat. Dus je hebt eigenlijk op een hele positieve manier kijk je naar de herfst. Ja. Nou ja, ook de herfst. Het is meestal het bedweer, maar jij hoopt op lekker weer. Ja. En dan maak je eigenlijk van de herfst. Maar de meeste keer heb je daar geen kans op om het mooi weer te krijgen. Hey, en zing jij nog, Glenn? Ik zing zelf nog thuis nog. Ja, en wat betekent dat dan voor jou optreden? Nou, gewoon mensen gelukkig te maken en positief. Het tegen iemand laten zien hoeveel van muziek voor mij betekent en voor andere mensen. Ik heb net de douche weer uitgezet. Ik wilde wel, maar het ging niet echt. Mijn kater won weer het gevecht. Ik heb weer verloren van de fles. En bovendien wil niemand mij zo zien. Als de morgen is gekomen en alles wat je hebt meegemaakt allang verdwenen is. Als de morgen is gekomen, verlaat je mij verleden en ben jij degene die ik mis. Ha, dat met die koetjes op de achtergrond? Ja, zeker. Hier is een dierenbegraafplaats. Klopt. Heb je wel eens een dier gehad? Mijn ouders hebben dieren gehad. Ik heb een kat gehad en die hebben nu nog een hond. Ah ja? We verbazen er elke keer nog op dat hij er nog is. Dit wordt een avond om nooit te vergeten. Wij zijn weer samen, de week is voorbij. En dat we verliefd zijn, dat willen we weten. Wat is er mooier voor jou en voor mij? Dit wordt een avond om nooit te vergeten. Wij zijn gelukkig, we voelen ons vrij. Vanavond worden onze dromen waar. En samen zingen wij dan hartstelevies, televies, televies, dan zijn we weer bij elkaar. Hoe zit het in de liefde? Goed, ik heb een vriendin. Hey, leuk? Ja. En hoe heet ze? Mandy. Oh. Ja, heb ik met een vriend vanuit Ommen hebben we een nummer opgenomen in de studio. Nu Dikke Vrienden heette het. Nu Dikke Vrienden of Dikke Vrienden? Ja, Nu Dikke Vrienden. Nu Dikke Vrienden. Dat hebben we samen met hem en zijn moeder hebben we dat besproken. Dus op papier gezet, de tekst en alles. En toen kregen we de uitslag dat het met z'n tweeën de eerste waren geworden. Wauw, vet. Nou, die ga ik opzoeken. We zijn er weer. Ja. Wognum, met onze Bobbel Dijker. Yes. Leuk man.